Goed gedaan en oud gedaan. Ja, clubjes, dit is Vossenhoven. Samen door, met het schoonste stukje van geluid, de kronkel en de wieze ulen erbij. En we komen hier samen u feliciteren. Maar voordat we dat doen, hebben ik de eer om de dansliedje van de kronkelaar aan te kondigen. En die wil even een dansje doen. Het mij gevraagd om mee te doen, maar heb ik gezegd, ik pas even. Ik heb je voorstellen, Peter. We zeggen... Maak plaats. Dat was zoiets van de kronkelaar. Ik ben er jaloers op om iedere keer te mogen zien wie ze daar lekker in springen is. En als die anderen ook komen, geweldig. Maar goed, daar zijn we ook voor gekomen voor natuurlijk onze als eigen prinses te eren met de medaille van de Ulen. Het werkt in de zorgboerderie in Put, vlak bij Oost. Daarbij is er ook nog taxichauffeur geweest.
Dus er wordt altijd een taxi en dan denk je aan drieën. Dus proficiat. En natuurlijk wil Bob de eerste. Dan heb ik gezegd van ja, prinsessen die zijn voor mij. Dus ik wil Bob de eerste dan ook vragen om de medaille van de ULO te hangen. Goed. Verder wil ik je een goeie vastenavond wensen. Maar we zullen ons nog zeker een paar keer tegenkomen. Maar geniet van elke dag, geniet van de vastenavond. Dan wil ik nu het woord geven aan de opper-president van het Schoonse stukje van Geleen, Ron. Ja, dank u Peter. Ik pak dat microfoon even zo vast. Ik zou bijna zeggen, look op het dansmuziekje van de Ulen, maar dat hebben ze nog niet. Maar dat gaat wel komen. De rijen waarom dat veer samen met de Ulen op zijn gekomen, dat wil ik wel even toelichten. Want gisteravond op de receptie van Neerbeek wordt er weer verrast door de Ulen dat ze dachten dat ze naar de receptie van de Klumpjes gingen. En we hebben dat totaal niet op het programma staan. Toen heb ik gisteravond gezegd, dan gaan we ook naar de Klumpjes, want dus ik kom daar ook altijd naar Oost toe. En dan vonden we ook een plicht om zeker naar u toe te komen. Want bij ons is vandaag het APK. Dus er zijn ook een aantal prinsen die daar en deel van de raad die daar naartoe zijn. Dus vandaar dat we ook een kleine delegatie zijn. Maar wat ik uniek maakt binnen dit Limburgse vastelavond is dat hoeveel ook komen, u altijd tegenkomen. En dat is wel uniek. Je zit bij ons op de receptie geweest, ook op de mini-receptie. En wie s'avonds toen kwam, zag mijn dochter, pap, wat heb je voor een leuke klumpjes gekregen? Als ze gingen, ik heb allemaal medailles gekregen, maar die klumpjes, die springen er echt tussenuit. Ik zeg, dat klopt, vanuit de vereniging zijn die. Ja, ik zeg, wat denk je? Ja, de klumpjes. En dat maak ik ook wel uniek. En zeker onder de grote knoop, voor die jubilaris, met de narcissen. En zo'n plekje gekregen, die bloei is gewoon. Dat is alleen maar vol lof voor u. Ja, prinses, nu zo. Ja, in de voorganger heb ik nog even tegen gezegd. Het is een geweldige vereniging, een kleine vereniging, maar allemaal met dezelfde gezichten van nu en van jaren geleden. En dat is ook voorbeeld. We gaan ons decoreren met de medaille van het ongeleren. En dat gaat onze jeugdprins die doen, want onze prinses is al niet kennen. En dat gaat er doen met zijn adjudant. Ja. Goed. Ja, beste klumpjes. Ik wens je nog een hele schone receptie en een schone vastelavond samen. Ja, kronkeleren aan de Ulen, ja. Ik zou het normaal gesproken omdraaien, de Ulen. Neem maar de kronkeleren met. Ja. Ik heb het met oud geleerd, helaas. Maar niettemin, of het nu zoom is of zoom is. Je had de moeite genomen om naar Broekzetter te komen in Zuidert. En ik neem aan dat het een grote stap is van Geleen naar Zuidert. Dus ja, voor sommigen niet, voor anderen wel. Het maakt ook een beetje spas en lol erover. Je kent elkaar voor de gek houden. Je kent elkaar over de grens herslepen en dan zeggen van ja, nu is ze weer aan de beurt. Natuurlijk zijn we weer zeer erkentelijk. En met name Oostprinses, dat je de receptie van haar komt bezoeken en haar komt decoreren in de orde van de Ulen en van de kronkeleren. Ook veel als klumpjes willen dit even accentueren door het dansmarieke, door Oostprinses te decoreren in de orde van de klumpjes. Goed.
verdank ik hartelijk voor uw komst hier naar Broekzijde toe. En zo is er straks Peter, veel zullen ze vooral tegenkomen. Is het niet in het kostuum, dan is het wel een blauwe werk krijgen. Hartelijk dank voor uw komst en tot een volgende. Dank u wel. GOB kan ze klaarmaken.